Zo'n 130 mantelzorgers kregen zaterdag een brunch aangeboden. Het initiatief, opgezet door de Rotary en Synthese, werd inmiddels al voor de 18e keer georganiseerd. Man weet niet wat hij mist, weet niet wat hij mist. Man weet niet wat hij mist. Een man weet niet wat hij mist. Maar als ze er niet is, als ze er niet is, weet een man pas wat hij mist. Er zijn eigenlijk veel meer mantelzorgers, want het thema landelijk dit jaar is 5 miljoen maal dank. Omdat men zegt dat er in Nederland 5 miljoen mantelzorgers zijn. Nou denk ik zelf dat je variaties hebt van mantelzorger die 1 keer in de week wat doen, of 3 keer in de week, of iedere dag. En wij hebben de indruk dat hier toch vooral mensen komen die erg intensief mantelzorger zijn. En mantelzorger, wat houdt dat een beetje in? Kun je daar heel klein iets over vertellen? Ja, dat kan alles zijn, van een wandelingetje maken met iemand, maar dat is dan wel het minimum. Maar het is meestal dat je een relatie met die persoon hebt, partner, ouder, familielid, waardoor je zegt, ik doe geregeld, officieel zeggen wij 3 keer in de week een dagdeel, doe je zaken met en voor die persoon. Je zorgt voor het eten, voor de boodschappen, voor een keertje wandelen, voor samen fietsen met zo'n duofiets. Dus het is een hele grote variatie aan wat je kan doen als mantelzorger. En dat is niet betaald, denk ik dan, hè? Dat is niet betaald, nee. In principe is mantelzorger niet betaald. Wel zijn er mantelzorgers die, als degene voor wie zij mantelzorgen indicaties hebben voor een verpleeghuis of intensieve zorg, dat zij een deel van die intensieve zorg ook nog doen. Helpen met douchen en dergelijke. En dan kun je daar met een persoonsgebonden budget wel voor betaald krijgen. Maar dat is dus een aparte categorie. Het valt me op, veel ouderen, maar tegenwoordig ook veel jeugd die mantelzorger is, begreep ik. Ja, er is ook wel veel jeugd die mantelzorger is, maar die heb ik de indruk van, in ieder geval, ik ken er die dat doen en die vinden zelf van, ik wil me niet in dat hokje plaatsen. Het lijkt wel alsof je daar, voor schaamt is een verkeerde uitdrukking, maar dat vertel je niet met trots. En zo is daar denk ik een drempel om, ermee te koop lopen doe je niet. Maar nu zitten wij hier, hè. Wat is hier dan nu op dit moment te doen? Wat bieden jullie deze mensen aan? Nou, wij bieden die mensen aan dat ze vooral met elkaar gezellig kunnen praten. Niet alleen gezellig, maar wellicht ook tips geven. Ik zeg altijd, wat ik geleerd heb van mantelzorgers is dat je moet zorgen dat je het niet alleen moet doen. Dat je mensen om je heen hebt die ook helpen en die jou steunen. Dus wellicht dat ze dat met elkaar uitwisselen. En ook is hier dus eten een hoofdgerecht, een voorgerecht, een toetje. En er is gezellige muziek.